Even kijken. Goedemiddag. Morgen. Ja, hij doet het. Ja, ik was even aan het kijken. Oh, het is nog morgen, ja. Goed. Ik ben er al even. Goedemorgen. We gaan beginnen met IBOP. En als eerste gaat van start Heitske van de Weideblik met Joyce Kistenmaker de Goede. En nummer 1. En als Joyce zover is, dan mag ze starten. Succes!
hebben gekeken naar nummer 1, Heitske van der Weideblik met Joyce Kistenmaker, de goede. Heel fijn voorgesteld. Probeer er nog even goed aan te denken ze zou nog wat vrijer van de hand mogen zijn. Soms nog iets te kort in de hals. We zagen dus echt hele mooie momenten wanneer ze mooi ontspande. Fijn in balans ook, de gehele proef. Fijne schakelingen die je hebt getoond. Dus echt een stukje verruimen en weer terug. Waarbij de galop er ook wel echt uitsprong. Het paard liep mooi in balans. In de stap taktmatig. In het begin was het nog wat gespannen, hadden we het idee. Maar we zagen dat in het tweede stapgedeelte zeker heel erg veranderen. In de draf, paard neemt echt het gewicht goed op. Maar zou nog wel wat mooier in het zweefmoment kunnen zijn. Wel met een goede impuls. De galopade zeer correct. En veel balans en houding. En springt heel mooi de berg op. De cijfers, de stap een 7, draf een 7, galop een 8, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls een 7,5, totale score van 80. Dan gaan we naar nummer 2, Nienke van de Polder, Hoeve met Ludo van der Weijden. Ludo, als je zo ver bent zometeen, dan mag je starten. Succes!
grote volte, enkele passende stap verruimen. E, arbeidsstap tussen E. Oh. Wij hebben net even besloten dat ja, het paard van Ludo niet helemaal gelijk was achter. En daarom hebben we de proef beëindigd. We gaan dus nu verder met nummer 3. Juffrouw P. met Leslie Agricola. En Leslie, als je zover bent, veel succes. AXC binnenkomen in arbeidsdraf C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. En op de volte tussen E en B, overgang arbeidsstap. Op de volte tussen E en B, overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsdraf. Tussen E en K, overgang arbeidsdraf. Tussen E en K, overgang arbeidsdraf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen.
grote volte. A grote volte. En op de volte tussen X en A, arbeid galop rechts. A grote volte. En op de volte tussen X en A, arbeid galop rechts aanspringen. E grote volte. E grote volte. En op de volte tussen B en E enkele versprongen verruimen. Tussen B en E enkele sprongen verruimen. Tussen H en C overgang arbeidsdraf. Tussen H en C overgang arbeidsdraf. MXK van hand veranderen en de draf verruimen. MXK van hand veranderen en de draf verruimen. Tussen F en B overgang arbeidsstap. Tussen F en B overgang arbeidsstap. BE halve grote volte, daarbij enkele passende stap verruimen. BE halve grote volte, daarbij enkele passende stap verruimen. Op E arbeidsstap en tussen E en K overgang arbeidsdraf. E arbeidsstap en tussen E en K overgang arbeidsdraf. A grote volte en op de volte tussen X en A arbeid galop links. A grote volte en op de volte tussen X en A arbeid galop links. Tussen X en A arbeid galop links aanspringen. BEB grote volte. BEB grote volte. En op de volte tussen E en B enkele sprongen verruimen. Op de volte tussen E en B enkele sprongen verruimen. Tussen M en C overgang arbeidsdraf. Tussen M en C overgang arbeidsdraf. EBE grote volte en op de volte paard de hals laten strekken. EBE grote volte en op de volte paard hals laten strekken. Tussen E en K teugels op maat. Tussen E en K teugels op maat. Tussen E en K en A overgang arbeidsstap. KA overgang arbeidsstap. FX wenden. FX wenden. FX wennen en tussen X en G halt houden en groeten.
We hebben gekeken naar nummer 3, juffrouw Pre, met Leslie Agricola. In de stap zou het paard wat losser nog in de bovenlijn mogen zijn. Zou ze nog wat meer lengte mogen maken dan in het frame en wat meer over mogen stappen. Dus is wel taktmatig. De draf, het heeft een correct ondertredend achterbeen. Dus is mooi in balans. Overigens in alle 3 de gangen, ook in de hele proef zagen we dat terug. Maar ze zou daarin wat actiever mogen vanuit het achterbeen. Dus nog meer het gewicht op mogen nemen en activiteit mogen behouden. En dat zien we ook in de galopade terug. Ze springt de berg op, goed in balans en goede verruimingen, ook in de draf en in de galopade. Maar het achterbeen zou nog wat actiever mogen. De volgende cijfers hebben we gegeven. De stap een 7, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 8, souplesse 7, schakelen 7,5, impulsen 7,5 en een totale score van 80. Dan gaan we door naar nummer 4, Jente KW met Famke Koopmans. Famke, als je daar dadelijk zover bent, dan mag je starten. Succes! C. Linkerhand. EBE. Grote volte. EBE. Grote volte. Op de volte tussen E en B. Overgangsstap. Tussen E en B. Overgangsstap. Tussen E en K. Overgang draf. Tussen E en K. Overgang draf. E en K draf. FXH van hand veranderen, draf verruimen. FXH van hand veranderen, draf verruimen. C. Slangenvolte met 3 bogen. C. Slangenvolte met 3 bogen. AXA, grote volte, op de volte tussen X en A, arbeidsgelop rechts. AXA, grote volte, op de volte tussen X en A, arbeidsgelop rechts. EBE, grote volte. EBE, grote volte, op de volte tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Tussen H en C, overgang draf. Tussen H en C, overgang draf. MXK van hand veranderen, draf verruimen. MXK van hand veranderen, draf verruimen.
grote volte. Op de volte tussen E en B enkele sprongen verruimen. Tussen E en B enkele sprongen verruimen. Tussen M en C overgang draf. Tussen M en C overgang draf. EBE grote volte op de volte hals trekken. EBE grote volte op de volte hals trekken. Tussen E en K teugels op maat. Tussen E en K teugels op maat. Tussen K en A overgangsstap. Tussen K en A overgangsstap. FX wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. FX wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. We hebben gekeken naar nummer 4, Jente KB met Famke Koopmans. Een paard in de stap heeft hij een actieve stap. Zou nog wat meer ruimte mogen tonen. De draf, ja, het heeft in de draf en de galopade toch wel een vrij snelle bewegingsafloop. Het houdt zich nog wat vast in de bovenlijn. En het geheel, het beeld is dan nog net niet met te weinig lossigheid. Dus we zouden misschien wat meer lossigheid willen zien, wat meer souplesse willen zien. En dat het paard heeft ook nog wat moeite met de balans opnemen. Met balans tonen in de oefeningen. Dus daarin zouden we wel echt wel wat meer willen zien. En we hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. De stap een 7, de draf een 6, galop een 6, houding en balans een 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 7, een totale score van 70. Dan gaan we verder met nummer 5 naar Jade met Jolijn Warink. Jolijn, als je zover bent, mag je starten. Zal ik beginnen? Ja? AXJ binnenkomen in arbeidsdraf. AXJ binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte op de volte tussen E en B stap. Op de volte tussen E en B stap. Tussen E en K arbeidsdraf.
tussen E en K, arbeidsstraf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. C. Slangenvolte met 3 bogen. C. Slangenvolte met 3 bogen. AXA, grote volte. Tussen X en A, arbeidsgelop rechts. AXA, grote volte. Op de volte tussen X en A, arbeidsgelop rechts. EBE, grote volte. Op de volte tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Op de volte tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Tussen H en C, arbeidsdraf. Tussen H en C, arbeidsdraf. MXK van hand veranderen, draf verruimen. MXK van hand veranderen, draf verruimen. Tussen F en B, arbeidsstap. Tussen F en B, arbeidsstap. Tussen F en B, arbeidsstap. BE, halve grote volte, enkele passend, stap verruimen. BE, halve grote volte, enkele passend, stap verruimen. E, arbeidsstap. Tussen E en K, draf. E, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsdraf. AXA, grote volte. Op de volte tussen X en A, arbeidsgelop links. Op de volte tussen X en A, arbeidsgelop links. BEB, grote volte. Op de volte tussen E en B, enkele sprongen verruimen. Tussen E en B, enkele sprongen verruimen. Tussen M en C, overgang draf. Tussen M en C, overgang draf. EBE, grote volte. Op de volte paard hals laten strekken. EBE, grote volte. Op de volte paard hals laten strekken. Tussen E en K, teugels op maat. Tussen K en A, stap. Tussen EK, teugels op maat. KA, arbeidsstap. KA, arbeidsstap. FX, wenden. FX, wenden.
verlengden. Tussen X en G, halt houden en groeten. We hebben gekeken naar nummer 5, naar Jade met Jolijn Warrink. Nou Jolijn, je hebt een paar netjes voorgesteld. Zou de gele proef nog wel iets actiever mogen? We missen soms wel een beetje impuls. Paard heeft een goede stap, takmatig en een ruime stap. De draf mist hij echt wat kracht. Zou er echt wat krachtiger onder mogen treden. Het gewicht wat meer op mogen nemen. En in de verruiming zien we dan ook dat ze wat te veel neerwaarts gaat. En zou ze meer de berg op mogen. Dat zien we ook in de galopade terug. Ja, in de rechte galop zou ze wat mooier in de takt mogen door blijven springen. Het gewicht weer meer op mogen nemen. En in de linkergalop zagen we wel dat ze wat beter werd in de takt. Maar ook daarin zou ze wat meer mogen doorspringen. En we hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7,5. De draf een 6. Galop een 6. Houding en balans een 6,5. Souplesse een 6. Schakelen een 6. Impuls een 6,5. Een totale score van 70,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 6. Oh, 7, sorry. En nummer 6 is afwezig. We gaan dus kijken naar nummer 7. Naar Anke S. met Wendy Hulsink-Bergman. Wendy, als je zover bent, mag je starten. Succes! EBE, grote volte, op de volte tussen E en B, overgang arbeidsstap. E, grote volte, op de volte tussen B en E, overgang naar stap. Tussen E en K, overgang arbeidsdraf. Tussen E en K, overgang arbeidsdraf. E, K, arbeidsdraf. F, X, H, van hand veranderen, de draf verruimen. F, X, H, van hand veranderen, de draf verruimen. C, slangenvolte, 3 bogen. C, slangenvolte, 3 bogen. A, grote volte, op de volte tussen X en A, galop rechts. A, grote volte, tussen X en A, galop rechts. EBE, grote volte, op de volte tussen B en E, enkele sprongen verruimen.
op de volte tussen B en E verruimen. Tussen H en C overgang arbeidsdraf. MXK van hand veranderen, de draf verruimen. Tussen F en B overgang arbeidsstap. Tussen F en B overgang arbeidsstap. BE halve grote volte, enkele stappen verruimen. BE halve grote volte, enkele passen verruimen. E arbeidsstap, tussen E en K overgang arbeidsdraf. E arbeidsdraf, of sorry, E arbeidsstap tussen E en K arbeidsdraf. A grote volte. A grote volte, op de volte tussen X en A galop links. BEB grote volte. Op de volte tussen E en B enkele sprongen verruimen. Tussen E en B verruimen. MC overgang arbeidsdraf. MC overgang arbeidsdraf. EBE grote volte, op de volte hals strekken. Tussen E en K teugels weer op maat maken. E grote volte hals strekken. Tussen E en K teugels op maat. Tussen K en A arbeidsstap. Tussen K en A arbeidsstap. FX wenden. Tussen X en G halt houden en groeten.
We hebben gekeken naar nummer 7, Anke S. met Wendy Hulsing-Bergman. Netjes voorgesteld, Wendy. Een keurige proef. In de volte zagen we nog wel dat ze wat moeite had met de juiste buigingen, stellingen, vooral in de galopade. Maar verder wel keurig gereden. De stap taktmatig en daar toont ze ook wel ruimte. De draf, paard heeft een mooi voorbeengebruik, maar het achterbeen zou wat meer onder de massa mogen treden en daarin ook wat meer ruggebruik mogen tonen. De galopade, daar blijft ze net wat te strak in de bovenlijn. En daar zou ze echt meer het gewicht op mogen nemen en meer de sprong een berg op mogen maken. Dat zien we ook in de voltes, dan heeft ze moeite om de balans te houden en het gewicht achterop te houden. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, de draf een 6,5, galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, impulsen 6,5 en de totale score van 72. Dan gaan we nu verder met nummer 8, Jet van het Landsink met Amber Hogeveen. Amber, als je zover bent mag je starten. Veel succes! Op de volte tussen E en B, overgang arbeid, stap. Tussen E en K, overgang arbeid, draf. Tussen E en K, draf. F, X, H van hand veranderen en de draf verruimen. F, X, H van hand veranderen, draf verruimen. C, lange volte met 3 bogen. AX, A, grote volte. Op de volte tussen X en A, arbeidsgalop rechts aanspringen. E, B, E, grote volte. Op de volte tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Tussen H en C, overgang arbeid, draf. H, C, draf. En X, K van hand veranderen en de draf verruimen. Tussen F en B, overgang arbeid.
en K, overgang arbeidsdraf. AXA, grote volte. Op de volte tussen X en A, arbeidsgelaf links aanspringen. Op de volte tussen X en A, arbeidsgelaf links. BEB, grote volte. Op de volte tussen E en B, enkele sprongen verruimen. EB, enkele sprongen verruimen. Tussen M en C, overgang arbeidsdraf. EBE, grote volte, hoog strekken. Tussen E en K, teugels op maat maken. Tussen E en K, teugels op maat. KA, overgang arbeidsstap. KA, stap. FX, wenden. FX, wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten. We hebben gekeken naar nummer 8, Jet van het Lansink met Amber Hoogveen. Amber, super netjes voorgesteld. Het paard is heel correct. In de stap is ze wel taktmatig, maar missen daarin nog wat de ruimte. En ook blijft ze wat te kort in het voorbeen. Dus mag wat meer uit de schouder stappen. De draf zou je er net nog ietsje vrijer van de hand mogen voorstellen. We denken dat ze dan nog wat meer de lossigheid kan tonen. Het achterbeen treedt wel correct onder, maar ook daarin zien we toch dat ze nog wat krachtiger onder zou mogen treden. En nog wat meer gewicht op mag nemen. De galopade, ook daar maakt ze wel sprong, maar ze blijft nog wat hoog in het kruis. Dus ook wat daarin nog wat strakheid zien we terug. Wel dat je netjes wegrijdt en terug. Het was jammer, we misten wel de tweede middendraf. Misten we even. Toen leek het wel even op. Hè, of dat ze even niet aan je been was. Maar verder wel netjes voorgesteld. We hebben dan voor de stap een 6. De draf een 7. Galop een 6,5. Houding en balans een 7. Souplesse 6,5. Schakelen een 7. Impuls een 7. Een totale score van 73,5. Dan gaan we verder met nummer 9. Denna van Bloemhof met Kenna Bakker. Kenna, als je zover bent, mag je starten. En ze moet de baan nog uit hoor.
C, linkerhand. A, X, C, binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. E, B, E, grote volte. En op de volte tussen E en B, overgang arbeidsstap. Overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsdraf. Tussen E en K, overgang arbeidsdraf. F, X, H, van hand veranderen en de draf verruimen. F, X, H, van hand veranderen en de draf verruimen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, volte, slangenvolte met 3 bogen. A, X, A, grote volte. En op de volte tussen X en A, arbeidsgalop rechts. A, grote volte. Op de volte tussen X en A, arbeidsgalop rechts. E, B, E, grote volte. E, B, E, grote volte. En tussen B en E, enkele sprongen verruimen. Tussen B en E, enkele sprongen verruimen. En tussen H en C, overgang arbeidsdraf. H, C, arbeidsdraf. M, X, K, van hand veranderen en de draf verruimen. M, X, K, van hand veranderen en de draf verruimen. Tussen F en B, overgang arbeidsstap. Tussen F en B, overgang arbeidsstap. F, B, arbeidsstap. B, E, halve grote volte en daarbij enkele passende stap verruimen. B, E, halve grote volte en daarbij enkele passende stap verruimen. E, arbeidsstap. En tussen E en K, overgang arbeidsdraf. E, arbeidsstap. En tussen E en K, overgang arbeidsdraf. En A, X, A, grote volte. A, X, A, grote volte. En op de volte tussen X en A, overgang arbeidsgalop links. B, E, B, grote volte. B, E, B, grote volte. En op de volte tussen E en B, enkele sprongen verruimen. Tussen E en B, enkele sprongen verruimen. En tussen M en C, overgang arbeidsdraf. Tussen M en C, overgang arbeidsdraf. E, B, E, grote volte. En op de volte het paard de hals laten strekken. E, B, E, grote volte. En paard de hals laten strekken. Tussen E en K, teugels op maat maken. E, K, teugels op maat maken.
A, overgang arbeidsstap. F, X, zenden. En tussen X en G, halt houden en groeten. F, X, wenden. En tussen X en G, halt houden en groeten. We hebben gekeken naar nummer 9, Denna van Bloemhof met Kenna Bakker. Je paard is zeg maar wat hoog in zijn bewegingsritme in alle 3 de gangen. Hij komt ze wat gehaast ook over. De stap, ze blijft wat kwetsbaar in de takt. En daar heeft ze wat moeite ook met de balans en de ritme. De draf is heel vlijtig en ze heeft een vrij snelle bewegingsafloop, maar ze zou er gewoon wat meer tot dragen mogen komen. En wat meer rust. En ook, en dat zien we in de galopade ook, en we zagen wel het verschil tussen links en de rechter galopade. De rechter galopade, daar missen we wat gedragenheid. En de linker had ze meer rust en meer balans. En daar kon je ook mooier naar voren en ook een pasje weer rustig weer opnemen. Maar dat zagen we dan niet in de rechtergalop bijvoorbeeld. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 5,5, de draf een 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7, een totale score van 69,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 10, Sibranda met Sandra de Groot. Sandra, als je de rond hebt gekregen, dan mag je starten. Succes!
volte tussen E en B naar de stap. Stap. Tussen E en K draf. FXH hand veranderen, draf verruimen. C slangenvolte met 3 bogen. A grote volte. A grote volte tussen X en A aanspringen. EBE grote volte tussen B en E enkele passen verruimen. Tussen H en C terug. MXK draf verruimen. MXK draf verruimen. FB stap. FB stap. BE halve grote volte en stap verruimen. Tussen E en K naar de draf en A grote volte. Tussen X en A aanspringen. BEB grote volte. Tussen E en B enkele sprongen verruimen. Tussen M en C terug. EBE grote volte en hals strekken. Tussen E en K teugels op maat maken. Tussen K en A naar de stap.
We hebben gekeken naar nummer 10, Sibranda, met Sandra de Groot. Nou, Sandra, ondanks de spanning heb je echt goed je best gedaan. Want je had je handen wel vol, want ze vond er nogal wat van hier. Paard heeft in de stap, soms was het voor ons ook wel lastig door de spanning. De stap heeft wel veel ruimte, maar ja, de stap is soms ook nog wel een beetje kwetsbaar. Dus het is wat wisselend nog. De draf, ze heeft een goede buiging met een spronggewricht, maar het zou meer naar voren onder de massa mogen treden. En ja, je zag ook wel in de verruimingen dat dan daar ook wel weer wat meer moeite is. En dan die voltes met de stelling en buiging, een beetje met balans. Daar komen we dan die spanning weer te veel tegen. En in de galopade, het paard heeft wel een mooi voorbeen gebruikt, maar ja, ook hierin zal het achterbeen toch wel wat meer het gewicht op moeten leren nemen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5, de draf een 7, galop een 6,5, houding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 6,5, een totale score van 71,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 11, Tess van de Haasterweide met Marijke Bijker. Marijke, als je zover bent, mag je zo starten. Succes! Misschien wel handig, hè? Ja, kleine. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. Op de volte tussen E en B overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsdraf. Tussen E en K overgang arbeidsdraf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. FXH van hand veranderen en draf verruimen. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. AXA grote volte. Op de volte tussen X en A arbeidsgalop rechts. Tussen X en A arbeidsgalop rechts. EBE grote volte. EBE grote volte. En op de volte tussen B en E enkele sprongen verruimen. Tussen H en C overgang arbeidsdraf.
tussen H en C, overgang arbeidsdraf. MXK van hand veranderen en draf verruimen. MXK van hand veranderen en draf verruimen. Tussen F en B overgang arbeidsstap. Tussen F en B overgang arbeidsstap. BE halve grote volte, daarbij enkele passen de stap verruimen. BE halve grote volte, daarbij enkele passen de stap verruimen. E arbeidsstap. En tussen E en K overgang arbeidsdraf. E arbeidsstap tussen E en K overgang arbeidsdraf. AXA grote volte. Op de volte tussen X en A arbeidsschool op links. Tussen X en A arbeidsschool op links. BEB grote volte. BEB grote volte. Op de volte tussen E en B enkele sprongen verruimen. Tussen M en C overgang arbeidsdraf. Tussen M en C overgang arbeidsdraf. EBE grote volte. Op de volte de vaten hals laten strekken. Tussen E en K teugels op maat. Tussen E en K teugels op maat. Tussen K en A overgang arbeidsstap. FX wenden. FX wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. Tussen X en G halt houden en groeten. We hebben gekeken naar nummer 11, Tess van de Haasterweide met Marijke Bijker. Heel netjes de proef voorpaard voorgesteld in de proef. De stap. In de stap zou het paard wat meer spronggebruik mogen tonen. De takt is wel correct, maar ze mist nog daarin wat meer ruimte. De draf toont ze veel houding en veel balans. Maar ook hierin zou het achterbeen meer gewicht op mogen nemen. En zou ze meer tot draag mogen komen. En dat zien we eigenlijk in de galopade ook toch wat terug. Blijft ze net wat te recht ook in het achterbeen. We willen nog wat meer buiging in het spronggewricht en meer de berg op zien. Dat willen we graag zien. Maar we zijn tot de volgende cijfers gekomen.
De stap een 6,5. De draf een 6,5. Galop een 6,5. Houding en balans een 7,5. Souplesse een 7. Schakelen 6,5. Impuls een 7,5. Totale score van 75. Dan gaan we nu kijken naar nummer 13. Cortina met Fenna Oosterbrink. En Fenna, als je dadelijk zover bent, mag je starten. Succes! Ja? AXC binnenkomen, arbeidsstraf. C, linkerhand. EBE, grote volte. Overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsstraf. FXH, van hand veranderen, draf verruimen. C, slangenvolte, 3 bogen. AXA, grote volte. Op de volte galop rechts aanspringen. EBE, grote volte. Enkele sprongen de galop verruimen. Tussen H en C, overgang arbeidsstraf. MXK, van hand veranderen, draf verruimen. Tussen F en B, overgang arbeidsstap. DE, halve grote volte, strap verruimen.
op de grote volte galop links aanspringen. B, E, B, grote volte. Enkele sprongen verruimen. Tussen M en C arbeidsstraf. E, B, E, grote volte, hals laten strekken. Tussen E en K teugels op maat maken. Tussen K en A arbeidsstap. Van F naar X wenden. Van X naar G wenden. En tussen X en G halt houden voeten. Door rechts. We hebben gekeken naar nummer 13, Cortina met Venna Oosterbrink. Netjes voorgesteld. In de stap zit voorwind soms net even iets te snel weg. De takt is soms wat kwetsbaar. Dus het is een beetje een wisselend beeld wat ze geeft. In de draf zou ze nog wat mooier in balans mogen blijven. Dat zien we dan weer in de voltes terug. En nog wat meer te dragen mogen komen. Maar dat is verder wel een correcte draf. De galopade, daarin maakt ze wel sprong, maar soms nog wat te strak in de bovenlijn. En ja, dan zie je ook dat ze nog wat gespannen is, waardoor ze dan natuurlijk ook nog wat strak blijft. Maar daarin toont ze wel de goede sprong. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7 en een totale score van 74. Dan gaan we nu kijken naar nummer 25. En dat is Klaske van de Lagerlanden met Jelmer Ketelaar. En Jelmer, als je zover bent, dan mag je starten. Succes! AXV binnenkomen, arbeidsdraf. C, linkerhand. Bij C op de linkerhand. En dan bij EBE een grote volte. Bij EBE een grote volte.
op de volte tussen E en B een overgang naar de arbeidsstap. Tussen de E en de K overgang naar de arbeidsdraf. En dan FXH van hand veranderen en de draf verruimen. C slangenvolte met 3 bogen. AXA grote volte op de volte tussen X en A galop rechts. Heel mooi. E, B, E grote volte op de volte tussen B en E enkele sprongen verruimen. Tussen H en C arbeidsdraf en dan MXK draf verruimen. Tussen F en B arbeidsstap. BE halve grote volte, enkele passen, de stap laten verruimen. En dan bij E de arbeidsstap en tussen E en K in draf. AXA een grote volte op de volte tussen X en A galop links. AXA hè, maar dat maakt niet uit. BEB grote volte. BEB grote volte op de volte tussen E en B enkele sprongen middengalop. Tussen M en C overgang draf. EBE grote volte op de volte paard de hals laten strekken. Tussen E en K de teugels op maat maken. Tussen K en A overgang stap. F
X wenden. Tussen K en A stap. Fx wenden. Kun jij de thuis erop, hè? Kun jij de thuis erop door? Oh nee. We hebben gekeken, Jelmer, dankjewel voor de extra verruiming. We hebben gekeken naar nummer 25, Klassiker van de Lage Landen, met Jelmer Ketelaar. Een paard met veel triet in de benen, een mooie houding. Maar nog wel, de spanning zit je nog wel een beetje in de weg. Hadden we het idee, het zou nog wat vrijer van de hand mogen komen. De stap heeft een goede taktmatige stap. Maar door de spanning zou ze nog wat meer losgelaten mogen zijn in de bovenlijn. De draf heeft veel souplesse, maar ook mag weer tot dragen komen. Soms wat hoog ook in het bewegingsritme. De galopade, ook daarin zouden we wat meer balans en toch wat meer rust willen zien. En we zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 7 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 7 voor de galop, een 6,5 voor balans. Voor de houding en balans. Een 7 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen, een 7 voor de impuls en een totale score van 77. Dan
hebben we nu een korte pauze. En hoe laat? En gaan we om 1:30 weer beginnen met de menproeven. Tot dadelijk.
zijn ondertussen begonnen met de mensenhoeven. Als het goed is, dan heb ik Jelle Schedon in de baan met Mare van Boonster. Nummer 18. Als je zover bent, dan mag je beginnen. AXC binnenkomen in arbeidsstraf, C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. Tot de volte tussen E en B, overgang arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsstraf. Tussen E en K, arbeidsstraf. F, X, H van hand veranderen en het rand verruimen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. AXA, grote volte. Tussen X en A, arbeidsstap rechts. EB1, grote volte. Tussen B en E, enkelsprongen middengroep. Tussen H en C, arbeidsstraf. Tussen MXK van hand veranderen, draf verruimen. MXK van hand veranderen, draf verruimen. F en B, overgang arbeidsstap. BE, halve grote volte en de stap verruimen. Bij E, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstraf. E en K, arbeidsstraf. Dan AXA, grote volte. X en A, arbeidsstap links uitspringen. BEB, grote volte. Tussen E en B, enkelsprongen verruimen. M en C, arbeidsstraf. EBE, grote volte en paard de hals laten strekken.
Dankjewel voor het voorstellen. Mare van Bornwert. We beginnen bij de stap. De stap is ruim en taakmatig en goed door het lichaam gelopen. Dus dat is een 7,5 voor de stap. De draf zien we een goed ritme. Het paard loopt wel iets op de voorhand. We zouden graag het achterbeen er iets meer onder willen zien, maar wel een hele goede takt. Dus dat is een 7 voor de draf. In de galop loopt het paard iets op de voorhand. We zouden graag iets meer bergop willen zien, maar ook daar laat hij wel een goede takt zien. Dus de galop is een 7. De houding en balans, het zijn 2 onderdelen. We vinden dat het paard misschien wat meer front mag tonen, wat mooier in de houding mocht zijn, maar hij laat wel weer goede balans zien. Dus dat is een 6,5. Voor souplesse hebben we een 7 gegeven. Het schakelen, de uitgestrekte draf, kon wat meer duidelijk laten zien. Maar hij laat wel een goede stap, draf en galopschakeling zien. Dus dat is een 7. Voor de impuls hebben we een 7,5 gegeven. Dat is een totale score van 77,5. Ondertussen is begonnen in de baan nummer 16. Succes!
Dit was de presentatie van Hotske. We beginnen met de stap. We zouden in stap graag iets meer impuls willen zien. Er zit wel een goede takt in, dus daar hebben we een 6,5 op gegeven. In de draf laat het paard veel knieactie zien. We zouden graag willen zien dat hij het voorbeen wat meer uitlegt. Is ietsje hoog in het ritme, maar de takt is ook wederom goed, dus daar hebben we een 7 op gegeven. De galop. In de galop drukt hij de rug wat weg, maar hij maakt wel heel veel ruimte in de beweging en heeft een goed voorbeengebruik. Dus de galop is ook een 7. Houding en balans een 6,5. Souplesse een 6,5. Daar zouden we iets meer ruggebruik willen zien. Het schakelen een 7 en impuls is ook een 7. Is een totale score van 74,5. Ondertussen hebben we in de baan nummer 17, Mare van der Noordermaar, voorgesteld door Udo de Haan. Als je zover bent mag je beginnen. AXC binnenkomen, arbeidsdraf, C linkerhand. C linkerhand. E grote volte, tussen E en B stap. Tussen E en K draf. Tussen E en K draf. F van hand veranderen, draf ruimen. F van hand veranderen, draf ruimen. C slangenvolte 3 bogen. C slangenvolte 3 bogen. A grote volte. Tussen X en A galop rechts. Tussen
volte, stap verruimen. Tussen E en K draf. A grote volte. A grote volte. Tussen X en A galop links. B, E, B, grote volte. Tussen E en B verruimen. M, C, draf. E, grote volte, hals trekken. Tussen E en K teugels op maat. K, overgangsstap. F, X wenden. F, X wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. Bedankt voor het voorstellen van Mare van Bornwut. We beginnen bij de stap. De stap was iets gehaast in het begin, maar laat wel een hele goede takt en ruimte zien. Dat is een 7,5. In de draf zouden we in de wendingen wat meer lengte, buiging en stelling willen zien. Maar het paard heeft wel veel afdruk in de draf. Heeft ook genoeg souplesse en ruimte, dus dat is een 7 voor de draf. In de galop zet het paard het achterbeen er goed onder. Zou misschien ietsje meer opwaarts kunnen, is een 7,5 voor de galop. Houding en balans hebben we een 7 gegeven. Souplesse is een 7. Het schakelen in de verruiming in het draf was heel netjes. Zie je echt veel meer ruimte in de passen. Ook het schakelen van het draf naar de galop en van de galop weer terug naar de draf is netjes gereden. Hebben we een 8 voor gegeven. En impuls een 7,5. Dat is een totale score van 80,5.
binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand. AXC, binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand. EBE, grote volte. Op de volte tussen E en B, overgangsstap. Op de volte tussen E en B, overgangsstap. Tussen E en K, overgang draf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. AXA, grote volte. AXA, grote volte. Op de volte tussen X en A, galop rechts aanspringen. Tussen X en A, galop rechts aanspringen. EBE, grote volte. EBE, grote volte. En op de volte tussen B en E, sprongen verruimen. Tussen B en E, sprongen verruimen. Tussen H en C, overgang draf. Tussen H en C, overgang draf. MXK van hand veranderen, draf verruimen. MXK van hand veranderen en de draf verruimen. Tussen F en B, overgangsstap. Tussen F en B, overgangsstap. BE, halve grote volte en de stap verruimen. BE, halve grote volte en de stap verruimen. E, arbeidsstap. Tussen E en K, overgang draf. Tussen E en K, overgang draf. AXA, grote volte. AXA, grote volte. Op de volte tussen X en A, galop links aanspringen. Tussen X en A, galop links aanspringen. BEB, grote volte. BEB, grote volte. En op de volte tussen E en B, sprongen verruimen. Tussen E en B, sprongen verruimen. Tussen M en C, overgang draf. Tussen M en C, overgang draf. EBE, grote volte, hals trekken. EBE, grote volte, hals trekken. Ja, niet normaal. Heel goed. Tussen E en K, teugels op maat maken. Tussen E en K, teugels op maat maken. Tussen K en A, overgangsstap.
K en A, overgangsstap. En dan F, X, wenden. En tussen X en G, halt houden en groeten. Stap heel goed, galop heel goed, draf goed, ja. Presentatie van nummer 19. Naomi van Dulven. Voorgesteld door Aage Okkema. We beginnen bij de stap. In de stap kun je heel duidelijk zien dat het achterbeen het voorbeen verdrijft. Dat mogen we graag zien. Af en toe zouden we iets meer impuls willen zien. Toch een 7,5 voor de stap. Oh, ik hoor dat het aan elkaar ligt. Oké. Gaan we verder met de draf. Af en toe kropt hij wat aan het vooreind van de hals. Dus zouden we iets meer lengte daarin willen zien. Paard is verder wel taktmatig. Aan het einde van de proef kreeg je een beetje moeite met zijn takt in de draf. We hebben de goede punten meegenomen. Dus hebben een 6,5 voor de draf gegeven. De galop was erg aansprekend. Een goede galop met veel balans en bergop. Daar heeft ze een 8 voor gekregen. Houding en balans hebben een 7,5 gegeven. Souplesse een 7. Het schakelen vonden we heel mooi, vooral in de galop, hoe mooi die weer terugkwam. Een 7,5 op schakelen, impuls een 7, is een totale score van 80,5. Dan gaan we verder met nummer 24. Met Jelmer Chardon aan de leidsels. Als je zover bent, mag je beginnen. AXC binnenkomen in arbeidsstap, C linkerhand. C linkerhand. Dan EBE grote volte. Tussen E en B overgang arbeidsstap.
volte met 3 bogen. AXA grote volte. Dus een X en A arbeidsklop rechts. Dat EBE grote volte. Dus een B en E enkelvolle verruimen. Dus tussen A en C arbeidsstraf. MXK van hand veranderen draf verruimen. Tussen F en B arbeidsstraf. Tussen F en B arbeidsstaf. De BE halve grote volte en de staf verruimen. DE halve grote volte stap verruimen. Tussen E en K arbeidsdraf. Tussen E en K draf. Met AXA grote volte. Tussen X en A glop links. BEB grote volte. Tussen E en B enkelvolle verruimen. Tussen M en C arbeidsstraf. EBE grote volte en halstrekken. Tussen E en K de teugels op maat. Tussen K en A arbeidsstap. MX wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. Dankjewel voor de presentatie nummer 24, Nero van Wolsum, voorgesteld door Jelmer Chedon. We beginnen bij de stap. In het begin was de stap iets gehaast, maar de takt is verder wel goed. We hebben een 6,5 voor de stap gegeven. In de draf was ook iets gehaast. We zouden graag wat meer ruimte in de passen willen zien en wat meer ondertreden van het achterbeen. Is een 6,5 voor de draf. De galop zet hij het voorbeen wel snel neer, maar het is een goede drietakt. De tweede galop was beter dan de eerste galop. Mag de bovenlijn iets meer loslaten. Daar hebben we een 7 op gegeven.
Houding en balans hebben we een 7 opgegeven. De souplesse, dat zien we toch in de beweging wel weer wat terug in het ruggebruik, een 6,5. Het schakelen gaat allemaal heel netjes, hebben we een 7 opgegeven. En een 7 op impuls is een totale score van 74,5. Hebben we nu in de baan nummer 22, Lara van Oostenbrug, voorgesteld door Aage Okkema. Succes! A, X, C, binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. E, B, E, grote volte. Op de volte tussen E en B, overgangsstap. Tussen E en B, overgangsstap. Tussen E en K, overgang draf. Tussen E en K, overgang draf. F, X, H van hand veranderen en de draf verruimen. F, X, H van hand veranderen en de draf verruimen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. A, X, A, grote volte.
volte. En op de volte tussen X en A arbeidsgalop rechts aanspringen. Tussen X en A galop rechts aanspringen. E, B, E, grote volte. E, B, E, grote volte. Op de volte tussen B en E sprongen verruimen. Tussen B en E sprongen verruimen. Tussen H en C draf. Tussen H en C overgang draf. M, X, K van hand veranderen, draf verruimen. M, X, K van hand veranderen en de draf verruimen. Tussen F en B overgangsstap. Tussen F en B overgangsstap. B, E halve grote volte en de stap verruimen. B, E halve grote volte en de stap verruimen. E, arbeidsstap. En tussen E en K overgang draf. Tussen E en K overgang draf. A, X, A grote volte. A, X, A grote volte. Op de volte tussen X en A galop links aanspringen. Tussen X en A galop links aanspringen. B, E, B grote volte. B, E, B grote volte en tussen E en B sprongen verruimen. Tussen E en B sprongen verruimen. Tussen M en C overgang draf. Tussen M en C overgang draf. E, B, E grote volte hals trekken. E, B, E grote volte hals trekken. Tussen E en K teugels op maat maken. Tussen E en K teugels op maat maken. Tussen K en A overgangsstap. Tussen K en A overgangsstap. F, X wenden. En tussen X en G hals houden en groeten.
Dit was de presentatie van nummer 22, Lara van de Oostenbrug, voorgesteld door Aage Okkema. We beginnen bij de stap. We hebben het paard een paar keer goed in stap bekeken, ook omdat het paard wel de rust en ontspanning nodig heeft om een correcte stap te laten zien. Hij liet nu een stap met een goede takt zien. Hij zou misschien iets meer ruimte kunnen tonen in een stap, dus dat is een 6,5. De draf heeft het paard veel expressie. Linksom had hij af en toe een klein beetje problemen met de balans. Maar hij heeft een heel ruim voorbeen met veel takt erin, dus dat is een 7,5. De galop. De eerste galop was een beetje onstuimig. Hij heeft wel een goed grijpend voorbeen. De tweede galop was beter gedragen, dus hebben we daar een 7 voor gegeven. De houding en balans hebben we een 7 voor gegeven. Paard laat veel souplesse in het lichaam zien, dus dat is een 7,5 geworden. Het schakelen. In de middendraf zouden we wat meer schakeling willen zien. Daar had hij af en toe wat moeite met de takt. De overgangen van de draf naar de galop en weer terug, dat is wel weer netjes voorgesteld. Dus daar hebben we een 6,5 voor gegeven. De impuls hebben we een 7,5 voor gegeven. Dat is een totale score van 77,5.